chatvragen aan haar kunt stellen. Dat is ergens halverwege en aan het eind. Nou, Karin en ik zorgen er dan voor dat jullie vragen allemaal aan bod komen. Nou, ik wil dan bij deze graag het woord aan Esther geven. Nou, ook namens mij. Goedenavond allemaal. Ik zie een paar bekende gezichten en een paar onbekende, dus dat is hartstikke leuk. We gaan vandaag beginnen op deze avond van kennisdelers met wat is nou eigenlijk normaal qua stress in deze coronatijd? Dat wordt het thema, maar wat mij betreft is stress. En of dat door corona komt of door iets anders, dat is eigenlijk niet zo belangrijk. Hoe je ermee omgaat is belangrijker. En daar willen we het natuurlijk over hebben. En ik neem aan dat jullie er ook voor zitten, dat jullie daar tips en tricks voor willen hebben eigenlijk. Mijn naam is Esther Jansen. Ik ben getrouwd met Jacco en heb twee zoons. En ik ga zo meteen me nog verder voorstellen. Maar ik wil even beginnen, voordat wij met de sheets beginnen, om... Als je ergens aan mee bezig bent, is het verstandig om daar ook daadwerkelijk te zijn. Dus we gaan even alles loslaten wat we tot nu toe aan het doen waren. Wat er op tv was of wat er voor reuring ook is. Maar dat je echt even aanwezig bent in deze ruimte. Dus om dat te doen, ga ik jullie vragen, ga eens even goed op je stoel zitten. En dan zo het liefst dat je je zitbotten voelt op de zitting van de stoel. Vind je dat nou heel lastig? Leg dan eens je hand met je handpalm naar boven onder één bil. En dat zit een beetje scheef, maar ga het maar eens even doen, want dat heeft een reden dat ik dat doe. Wat je gaat doen, is dan je voelt met je vingertoppen, als het goed is, een harde knobbel eigenlijk in je bil. Dat is je zitbot. Duw daar maar eens op. Ga maar eens even met je vingertoppen op die zitknobbel duwen. En dan voel je hem? Is hij aanwezig of is hij verdwenen ergens? Ja? Oké, en als je die goed voelt en je hebt geduwd, dan ga je heel langzaam, trek je nu je hand weg van je bil. En wat er nu waarschijnlijk gaat gebeuren, is dit gevoel dat je scheef zit. Omdat je ene bil iets anders op de stoel zit dan op die ander. Wie van jullie heeft dat? Steek eens even je hand zo op. Wie zit er een beetje scheefig? Wie zit er helemaal recht? Kan ook nog. Ja. Oké, als je scheef zit, doe dan ook even die andere hand onder die bil. Hè? Want echt scheef zitten, dat willen we niet. Duw weer even heel hard op die zitknobbels. En zorg ervoor dat je, als je dus gaat zitten... Dat je echt hier gaat zitten en dat je voelt dat jouw billen op die stoel zitten op dit moment. Nou, dit is al stap 1, zeg maar, in hoe ga je met stress om. Namelijk, als je aanwezig bent in het moment waar je nu bent, het soort mindfulness, wordt het leven meestal iets makkelijker, want dan verdwijnen de ruis eromheen. Nou, trek hier ook weer rustig je hand onderuit, want anders dan zit je wel heel lang op je handen. En hopelijk zitten jullie er nu helemaal klaar voor. En dan zal Karen, mijn collega, in deze starten met het screen wat we hebben gemaakt, de presentatie. Als het goed is, zien jullie mij daarnaast. Dus jullie gaan beide zien. Ja, daar is die dan. Hier is het begindeel van van deze lezing. He, normaal en hoe kun je omgaan met stress in tijden van corona. Als ik kijk naar de mensen die ik ontmoet heb in de afgelopen tijd, was het ingewikkeldste voor de meeste mensen dat ze in het gevoel hadden dat ze in een soort wachtstand zaten. We zitten te wachten tot corona weer weg is. We zitten te wachten tot we weer een terras op mogen. We zitten te wachten tot we weer normaal mogen sporten of naar onze hobbyclubs toe mogen. En dat wachten, daar zijn we op een gegeven moment zo zat van. En dat maakt dat de stresslevels die er al waren, die worden nog hoger. Nou, we gaan even door naar de volgende sheet. Dan zal ik heel even
mezelf voorstellen, want ik zie een paar gezichten die ik ken, dat zei ik net al. Dus die weten dit, maar niet iedereen weet dit. Mijn naam is Esther Jansen, getrouwd met Jacco van den Hoek. En mijn vak is dat ik een mastertitel heb in de psychosomatische fysiotherapie. Het is misschien een moeilijk woord, maar psycho is je geest en de soma is je lichaam. En eigenlijk de verbinding tussen die twee, daar heb ik me in gespecialiseerd binnen de fysiotherapie. Nou, verder ben ik dus moeder, 2 jongens. En ik heb als grote hobby lezen. Naast dat ik graag wandel en bordspellen speel. En dat lezen heeft mij in aanraking gebracht met de BIEB. En daar heb ik enkele lezingen gegeven. En zo ben ik hier terechtgekomen. Nou, iedereen heeft in zijn verhaal wel iets waarvan je denkt, daar heb ik een beetje last van gehad tijdens deze coronatijd. Dan ga ik deze vraag ga ik dadelijk ook aan jullie stellen. Dus daar kun je alvast misschien even over nadenken. Maar waar ik het meeste last van had, was dat ik mijn kinderen thuis les moest geven. En op een gegeven moment gebeurde het dat mijn ene kind niet meer wilde. Die wilde gewoon niet. Hij zei, ik doe het niet meer. En daar zat ik dan met mijn goede gedrag. En ik wil natuurlijk dat mijn kinderen goed presteren op school. Ik wil dat ze het leuk hebben. En in de eerste lockdown lukte me het nog om heel veel leuke dingen te doen. Maar in die tweede lockdown kreeg ik het eigenlijk niet meer voor elkaar. Ik zie dat de presentatie een beetje kleiner is geworden nu, maar dat komt goed. Oh, ik weet dat Karen daarmee bezig is. Wat voor mij het zo ingewikkeld maakte en wat mijn stresslevels bijvoorbeeld echt omhoog hebben getild, is dat hij niet meer wilde, mijn zoon. En wat doet dat dan met mij? Hè? Want wat bij mij gebeurt als ik stress heb, dan word ik heel perfectionistisch. Dus van mezelf wil ik graag dingen goed doen. Als ik stress heb, word ik perfectionistisch. En als ik veel stress heb, dan wil ik eigenlijk dat mijn hele omgeving minstens net zo perfectionistisch is als ik. En ze moeten het ook nog doen zoals ik dat wil. En misschien herken je jezelf hierin, misschien helemaal niet. Dat is allemaal oké. Maar hier gaan we wel mee bezig. Dus wat zijn jouw reacties? Kun je daar zelf naar kijken en kun je dat dan ook weer loslaten? Want uiteindelijk gaat het daarover. Hoe deze avond of dit aankomende uur, dikke uur eruit gaat zien, zien we op de volgende sheet waarop de inhoud staat. Dit is in het kort wat we gaan doen. En het is een interactieve lezing en ik hoop echt dat jullie zelf mee willen gaan doen in dat het iets op gaat leveren voor jou. Dus dat jij dadelijk, jij of u, ik ga tutoyeren, dus ik ga jij zeggen, maar als u dat heel vervelend vindt, dan hoor alsjeblieft u. Neem het mee bij jezelf. Wat kan ik hier vandaan halen? En wat, hè, dat je straks afsluit en denkt, goh, daar ga ik meenemen, daar ga ik iets mee doen in mijn leven. Ik hoop dat je er zo in kan zitten, want dan is het leuk om mee bezig te zijn. En dan wordt het bijna een spelletje om te onderzoeken hoe stress voor jou werkt. En vooral hoe onstress er dadelijk voor jou werkt. Nou, de volgende sheet is eigenlijk meteen een kleine opdracht. Namelijk, pak even een papiertje en een pen. Daar ga ik je heel even de tijd voor geven. Maar die hebben we nodig nu in het begin en een beetje aan het einde voor een kleine oefening. Dus neem daar even de tijd voor, even een papiertje en een pen. Neem ik ondertussen even een slokje drinken. Nou, ik kan niet iedereen zien, maar een paar mensen zie ik wel. En die zijn er nog, die zitten er weer. Dus ik ga rustig doorpraten en hopelijk zit dan iedereen weer op tijd om deze actie uit te voeren. Ik zei net al, wat heeft mij stress gegeven is dus echt het onderwijzen van mijn kinderen, terwijl ik me echt geen juf voelde en al helemaal gaf het stress toen een van mijn zoons zei, ik doe het niet meer. Dat gaf mij echt stress. En mijn vraag aan jullie nu is, wat heeft jullie in dit afgelopen jaar, in deze coronatijd, nou echt stress gegeven? Schrijf een moment op, of een situatie, of een van de beperkingen waar jij echt tegenaan bent gelopen, waarvan je denkt, die wil ik echt nooit meer meemaken. Dat heeft me zoveel gedaan. Schrijf even een zinnetje op, een paar steekwoorden,
Die hebben we dadelijk nodig. Neem daar even je tijd voor. Schrijf die even op. En de volgende sheet mag dan ook komen, Karin. Dat is deze opdracht. Soms zijn het kleine dingen, soms grote. Maar wat heeft het meeste stress opgeleverd? Nou, hopelijk heeft iedereen wat op kunnen schrijven. Ik zie sommigen die ik zie weer recht vooruit kijken. Dus daar ga ik even vanuit dat dat zo is. En mijn vraag is nu... Heb je terwijl je opschreef wat jouw stress gaf, kunnen voelen of kunnen bedenken wat dat met jou heeft gedaan meteen? Is dat jou opgevallen? Of was het gewoon iets, hè, dit is de opdracht, dit ga ik doen en daar denk ik verder niet over na. Of daar voel ik niks bij. Of is dat heel open? Dat zou ook nog kunnen. Maar mijn vraag is dus, toen je dit aan het schrijven was, wat viel je op aan jezelf? Was er een reactie bij jezelf? Lichamelijk? Een gedachte? Zoiets. En Karen mag weer de volgende sheet. Want voordat we dan verder gaan met dit echt te onderzoeken, is van belang dat we weten wat stress eigenlijk is. En... Er zijn een aantal definities van stress in omloop, maar ik heb deze genomen omdat ik denk die het meest toepasselijk is eigenlijk in dit geheel. Het is eigenlijk het verschil aan de eisen die iemand of iemand anders aan jou stelt en of jij het gevoel hebt dat je daaraan kon voldoen. Oftewel, is het de vraag die ze aan jou stellen, kun jij die vraag waarmaken, ja of nee? En dat kan een vraag aan jezelf zijn. Hè? Dus als ik dan dat voorbeeldje van mijn perfectionisme gaf. Dat ik stel mezelf ten eis dat het goed moet. Dat is een eis die ik aan mezelf stel. En die kan ik dus nooit volbrengen, want het is nooit goed genoeg. Dat is hè, de valkuil van perfectionisme, die zit daarin. Dus is het een beetje helder? Knik even als het een beetje helder is, want dan zie ik jullie... dat het verschil is en dat dat dan stress oplevert. Als dus vraag en jou, wat jij kan leveren, echt een verschil in zit, dan krijgen we een stress. En dat kan dus zijn dat we onder, hè, dat we denken, oh dat is veel te makkelijk, dan krijgen we een soort vervelingsstress. Of het is veel te moeilijk en dat is de stress die we meestal tegenkomen. Nou, Hoe weten we dan dat we stress hebben? We hebben een reactie. Ons lijf geeft een reactie. Onze gedachten geven een reactie. Ons gedrag laat iets zien wat niet helemaal kloppend is. Of wat we zelf niet kloppend vinden. En dat is die stressreactie. En de oorzaak dan van de stress, dat heet de stressor, zijn de omstandigheden. Dus in dit geval, de corona is een omstandigheid waar we niks aan kunnen doen. Is een feit. Die waagt door de wereld. Maar hoe wij daarmee omgaan, kunnen we wel de stress mee bepalen. Maar dat het er is, dat is zo. Maar dat kan het zijn. Maar ook bijvoorbeeld, hè, als ik nog niet zo lang geleden, een half uur geleden, hoorde ik hier van hè, dat de Rutte behoorlijk onder vuur ligt momenteel. Nou, hij heeft heel veel over zich heen gekregen. Want hij was zeg maar de dader van dus de omstandigheid waar wij stress van kregen, omdat de beperkingen opgelegd moesten worden. Net zo goed kunnen wij zelf de stresser zijn in het voorbeeld wat ik net over mezelf gaf. Hè, dus als ik de stresser ben, dan eis ik iets van mezelf wat ik niet kan waarmaken. Nou, gaan we door naar de volgende sheet. En die gaat over wat helpt nou wel en wat helpt nou niet. En ik kan me voorstellen dat jullie dit allemaal snappen als je het leest. Maar het is mijn ervaring, in mijn vakgebied ook vooral, dat we eigenlijk veel meer weerstand geven. Dat merk ik trouwens bij mezelf ook altijd. We geven veel meer weerstand dan dat we zelf denken.
Dus alleen al over het feit, bij wijze van spreken, stel je voor, het was heel mooi weer afgelopen dagen. Maar je wilt niet weten hoeveel mensen ik heb gehoord zeggen, het was veel te heet. Dat is dus eigenlijk een soort weerstand tegen wat is. Hè? Het regent, gatsie, het regent. Dat is weerstand tegen wat is, want het regent gewoon. Je kan ook zeggen het regent, ja, het is goed voor plantjes. En dat was het dan. Dus in deze coronatijd, wat bij stress zo belangrijk is, is weerstand helpt eigenlijk nooit. Maar wat helpt dan wel? En dat is de volgende sheet. En wat dan wel helpt is acceptatie van wat nu is. En ik snap dat in sommige gevallen is acceptatie van wat nu is, is een heel vies woord. Zeker als de belasting heel zwaar is. Hè? Als het echt iets heel groots is. Stel je voor dat je afgelopen jaar een geliefde bent kwijtgeraakt. Dan is accepteren van wat is over het algemeen moeilijker. Hè? Door zo'n stom virus of door dat iemand hem aan heeft gestoken. Of is moeilijker misschien. Omdat er zoveel meer emoties bij komen kijken. Wat ook helpt is flexibel zijn. Hoe zouden we op een andere manier kunnen kijken naar de situatie waar we nu in zitten? Kunnen we daar in een of andere manier een soort bocht van maken, waardoor het lichter wordt, luchtiger, draaglijker? En tot slot erin, wat helpt? Loslaten dat het iets betekent. Want wij maken in ons hoofd heel vaak iets goed of iets fout en we maken er een mooi oordeel over. Maar soms is het eigenlijk alleen maar om te zeggen, dit is wat nu is. En dan gaan we dus weer naar acceptatie toe. En dan laat je dus los dat er verder nog iets mee moet. Je moet er niks mee, het is alleen wat er is. Nou, dit was een heel theoretisch deeltje eigenlijk van wat stress dan is. En gelukkig hebben jullie al wat opgeschreven en hebben die zitoefening gedaan. En mijn eerste vraag nu is aan jullie, hebben jullie hierover vragen, is dit duidelijk? Als het nou heel duidelijk is, steek dan weer even je hand op, want ik zie jullie, dus dan kan ik zien, kijk, ik zie allemaal handjes, fantastisch, superleuk, helemaal goed. Als er echt vragen zijn, stel die dan via de chat, die zie je onderaan in het beeld, en mijn collega Hanneke, die jullie in het begin zagen, die schrijft ze voor mij op en die koppelt ze aan mij terug, zodat ik die dadelijk kan beantwoorden. Zijn er nu al vragen binnen, Hanneke? Nog niet. Oké. Dan ga ik heel even door. Mocht er dan tussendoor een vraag komen, dan als jij dan even je hand opsteekt, Hanneke, dan weet ik dat. Ja? Ja. Super. Ja. Dat is best handig trouwens, hè, met die hand opsteken. Want we zien elkaar, dus dan hebben we, ondanks dat we niet samen in de ruimte zijn, kunnen we nog wel een beetje elkaars beweging volgen. Heel goed. We gaan door naar de volgende sheet. En die gaat eigenlijk over hoe we dat dan voelen in ons lijf en wat we daarmee kunnen. Dus die uitingsvormen van die stress. En we hadden het net heel even over wat werkt. Hè? Acceptatie, loslaten, flexibel zijn. Die dingen werken, maar hoe doe je dat als je niet weet wat je dan moet loslaten of wat je moet accepteren of waarin je dan flexibel moet zijn. Nou, een van de allereerste dingen is dat wat je in je lijf voelt, dat echt is en dat je dat alleen al kan accepteren. Dus ik weet niet hoe het bij jullie precies is, maar als ik stress heb, dan gaan die spieren hier bij mijn nek en schouders toch echt wel wat strakker zitten. En ook bij mijn hier omhoog, hè, loop het naar de oren. Mijn hartslag gaat omhoog. Mijn ademhaling is wat hoger. Dus voor deze lezing had ik echt wel een flink verhoogde hartslag. Nou, helemaal normaal. Goede stress. Die zakt ook weer. Hè? Maar stel je voor dat je dit langer hebt. Bijvoorbeeld in het afgelopen jaar langer hebt gehad. Dan wordt het meestal erg onaangenaam. Nou, de gedachten die je zelf hebt over je omgeving. En dan gaat het weer over, hè, hebben we er een oordeel over? Of in de praktijk waar ik werk als fysiotherapeut heb ik deze afgelopen tijd echt zoveel mensen horen zeggen, het is nog lang niet voorbij, gaat het wel ooit over? Als we toch maar eens weer eens met elkaar mochten zijn. En al deze gedachten zitten in een soort van negatieve spiraal
die stress oproept, hè, als iets niet lekker loopt. Dus hoe kunnen we daar dan dadelijk gaan uitstappen? Daar kom ik zo op terug. Maar dit is hoe wij denken over de situatie, maakt heel veel uit. En als we ons daarvan bewust kunnen zijn, als we daar goed naar kunnen kijken, dan kunnen we de volgende stappen gaan ondernemen. Als je namelijk weet wat daar gebeurt, heb je een nieuwe keus. En uiteindelijk is dat wat we willen. We willen die nieuwe keus hebben naar ander gedrag als dat nodig mocht zijn. Soms niet, soms blijven we gewoon doen wat we doen omdat het oké is. Als we dat bewust kunnen doen, hebben we meer kansen, meer keuzes. Nou, een van de dingen die heel erg op hebben gespeeld, die we gezien hebben op televisie in het journaal, zijn de emoties die er hebben gespeeld. Als je kijkt naar de rellen op het Museumplein, als je kijkt naar de rellen in Den Haag, maar ook de mensen die helemaal thuis blijven en die worden geïnterviewd en die in hun huis zitten, niet naar buiten durven. Al die gevoelens, die emoties daar, spelen een enorme rol bij die uiting van stress. En daar weten heel veel mensen eigenlijk geen raad mee. Hoe doe je dat dan? Hoe laat je dat los? En tot slot, die emoties waren duidelijk in het gedrag wat wij laten zien aan de buitenwereld. He, dus het binnenblijven, het niet meer naar buiten durven. Ik heb heel veel mensen in mijn fysiotherapiepraktijk die gewoon niet durfden komen. Waren bang dat iets zou gebeuren. Hij sloten zich echt op. Die gingen voor het hoogst noodzakelijke alleen maar naar buiten. Echt gedrag uit angst. En dat is iets objectiefs. Dus daar kun je wat mee, omdat je dat van de buitenkant kan zien. Maar kan je dat ook bij jezelf zien? Daar gaan we nu naartoe. Dus we gaan naar de volgende sheet. En die gaat over het lichaam. En ik ga het lichaam even loskoppelen van de emoties. En dat doe ik expres. Want het lichaam is namelijk heel simpel. En emoties zijn dat niet altijd. Maar ik ga je een voorbeeld geven van een emotie waarbij ik je laat zien dat het lichaam simpel is. Dus stel je voor, je bent heel verdrietig en je gaat huilen. Als je dat zou observeren, dat huilen bij jezelf, dan zou je kunnen voelen dat er tranen over je wangen biggelen, dus je wangen worden nat. Er komt een brok in je keel. Misschien schokt je lijf een beetje van het snikken. En misschien heb je zelfs het gevoel dat er wat dichtgeknepen wordt. Misschien hoor je heel veel geluid, hè, van het snikken of het snot loopt uit je neus. Dus als ik dat zou bekijken objectief, wordt het heel simpel. Het verwoorden trouwens kan echt heel moeilijk zijn, hè? Om dat zo te doen. Maar goed, daar heb ik me dan weer in gespecialiseerd. Dat is dan wat makkelijker. Maar hoe doet het lijf dat nou? Nou, we gaan nu samen, hopelijk dat jullie meedoen, een oefening doen. Dus als het goed is, zitten jullie nog lekker met twee zitbotten op de stoel. En leg nou eens even één hand op je buik en één hand op je borst. En wat je nu gaat doen, is je gaat je concentreren op je handen. En wat je waarschijnlijk gaat voelen, is dat één of beide handen heen en weer gaan door je ademhaling. Dus als ik me focus op mijn handen, gaan die heen en weer door mijn ademhaling. En om het nou heel simpel te houden, voor jezelf beantwoord maar eens de vraag, welke hand beweegt het meest bij mij? En daar is geen goed of fout in deze, hè? Alleen maar benoemen, even objectief. Dus je hoeft niet meteen te denken, oh, door mijn buikademhaling is veel beter, want dat is rustiger. Nee, voor nu gaat het er alleen maar over dat je kan zeggen tegen jezelf, oh, dit is wat er nu is. En dan gaan we dus kijken of we die weerstand, die we bijvoorbeeld in gedachten oproepen, we die weer los kunnen laten. Dus welke hand beweegt het meest? Nu wordt het iets misschien moeilijker voor sommigen, maar kun je nu ook voelen dat als je niet je concentreert op je handen, maar je concentreert op je buik of borst, dat die uit zichzelf bewegen en dat die de handen mee laat bewegen.
Dus nu ga je je aandacht leggen vanuit je buik en borst en niet meer vanuit je handen. En hoe voelt dat? Is dat makkelijk te voelen? Of is dat heel moeilijk? Om dat om te draaien. Eigenlijk ga je dan vanaf een andere plek je lijf bekijken. Bevoelen. En tot slot haal je je handen maar weer eens van je borst en je buik af. En nu ga je voelen of je je borst en buik nog kan voelen bewegen zonder je handen. En zo ja, welke beweegt het meest? Is het evenveel? Misschien kan je er zelfs bij zeggen, ik vind het snelle ademhaling. Of een langzame. Of hij voelt heel oppervlakkig. Of heel diep. Kan allebei. En met deze woorden hou ik het dus simpel. Dus er zit geen oordeel aan. Er is geen goede fout. Dit is wat nu is. Nou, door dit te doen, je mag je handen weer even los en je aandacht weer even los. Door dit te doen, ga je dus je focus verleggen. Dus wat we nu eigenlijk hebben gedaan, is het lichaam bekijken, bevoelen, beluisteren. Net wat jouw term daarvoor is. Eerst eigenlijk met vanaf je handen naar binnen. Dan vanuit binnen naar buiten. En dan lukt het dan nog steeds zonder handen van binnen naar buiten. En dat zijn al drie invalshoeken waarbij je het kan voelen dat je lichaam wat doet. En dan accepteer je eigenlijk op het moment dat je benoemt wat er is. En dan liefst hè, zonder weerstand. Benoemen wat er is maakt dat, dat je accepteert. Dit is het nu. Zonder dat daar verder nog lading aan zit. En dat is waar je naartoe wil als je stress gaat loslaten. Dus we hebben nu meerdere kanten bekeken. Gevoeld. En we kunnen dat ook weer dan loslaten en even iets anders gaan doen. Zonder oordeel daaraan. Nou, sommige mensen vinden dit super makkelijk. Weet je, dit is mijn ingang. Als je aan mij vraagt welke ingang moet je pakken, zeg ik deze ingang. Dat is mijn ingang. Maar niet iedereen is hetzelfde. Sommige mensen kunnen veel beter op een andere manier naar zichzelf kijken. Dus we gaan even naar de volgende sheet. En dan komen we tot de gedachte. Nou, in de gedachte geldt eigenlijk in de kern diezelfde dingen. Hè? Kunnen we van verschillende kanten kijken. Kunnen we kijken hoe wij denken. En dit is voor anderen weer misschien moeilijker. Maar ga kijken wat bij jou past. Zodat je daarmee aan de slag kan zo nodig. Nou, de psychologen gebruiken deze techniek al jarenlang. En die noemen deze techniek die we dadelijk samen gaan oefenen. De helikopter view of de vliegen op de muur techniek. Wat is dat nou? Dat is eigenlijk dat je naar je eigen gedachten gaat kijken. Maar vanaf een afstandje. Alsof je als een helikopter erboven hangt. En dan kijkt wat denk ik eigenlijk. En dan zullen sommigen van jullie denken, hoezo, wat denk ik eigenlijk? Ik denk toch niks? We denken allemaal, de hele tijd. Maar kun je daar naar kijken vanaf een afstandje? Alsof die vlieg op de muur naar beneden zit te kijken. Nou, je kan zien aan de plaatjes die ik hiervoor gekozen heb, hè, dat mannetje met die verrekijker, die zit dus niet in jouw hoofd. Jij zit zelf in jouw hoofd. Maar kun je op twee lagen, op twee manieren kijken? Stel je voor dat je vanaf een helikopterview zou kijken. Dan kijk je zoals bij die trappen in het slakkenhuis eigenlijk bijna. Nou, hey, kan ik zien welke kronkels ik maak in mijn gedachten? En ik weet zeker dat een heel aantal van jullie nu zullen denken, oh, daar heb ik wel eens gehad of daar heb ik heel veel voorbeelden van. Maar voor degenen die dat niet hebben, heb ik een heel mooi voorbeeld. Ik ging pas geleden wandelen met mijn nichtje in het bos. En ik had haar al een hele tijd niet gezien. En hè, dus zoals gewoonlijk begin je met, hoe gaat het met je? En mijn nichtje begon met, nou, ik ben zo zat ervan dat mijn man de hele tijd thuis is. Dus ik zei, ik ook.
En wij liepen het bos in en wij begonnen dus over die mannen van ons, die zitten de hele tijd thuis, er is geen plek meer voor ons. En ze eisen zoveel ruimte op. En op het moment dat we het bos in liepen, zegt mijn nichtje heel mooi, hoor ons nou, we zitten nu al te mopperen, terwijl we eigenlijk gewoon gezellig wilden samen zijn. Dus wat zij deed op dat moment, was, zij was met die helikopterview, kon ze zien, hé, mijn gedachten gaan alleen maar over mopperen, terwijl eigenlijk wilde ik iets anders. En toen kon ik zeggen, laten we even lekker mopperen. Laten we dat bewust doen, want dan zijn we dat kwijt en dan kunnen we daarna inderdaad gezellig samen zijn. Kunnen jullie je voorstellen dat dit zo werkt en herken je dit bij jezelf? Steek me even een hand op als je jezelf wel eens betrapt hebt op van, oh ja, toen dacht ik bij mezelf, ja, dit is wat ik doe, zo doe ik dat. Ja, dit is de vlieg op de muur techniek. Ja, die kun je tot zeer diep uitoefenen. Wat ik net al zei, mijn manier is iets meer het lichaam. Maar er zijn mensen die super gespecialiseerd hierin zijn. En dus zoveel kronkels van hun gedachten kunnen zien. En dus daarin de hele tijd de keuze hebben wat ze gaan denken. En ons brein is zo opgebouwd dat als je heel vaak hetzelfde denkt, dat er een soort snelwegpatroon ontstaat in je brein. Dus als iemand heel vaak denkt, ik kan het, ik kan het, ik kan het, zal bij een moeilijke opdracht, zal diegene snel op die snelweg komen. Als iemand altijd denkt, ik kan het niet, dat kan ik vast niet, daar ben ik te dom voor. En als dat jouw weggetje is in je brein, dan zul je daar heel snel op vallen. En wat er dan nodig is, is door objectief te kunnen zien, hé, ik ga weer op die snelweg, dan kun je een afslag nemen. En dan neem je niet meteen de afslag naar de volgende snelweg, nee, dan neem je eerst een soort van afslag en dan wordt het een N-weg en dan wordt het misschien een bospaadje of zoiets. Maar uiteindelijk, als je daarvan af kan stappen, ga je door. Willen jullie nu eens even je blaadje van het begin pakken? Het blaadje waarin jij hebt opgeschreven wat de stress met jou heeft gedaan. En mijn vraag aan jullie is, als je nu naar dat blaadje kijkt, kijk eens naar een van de dingen die je hebt opgeschreven en probeer dan eens te observeren, te zien met aandacht, wat denk ik hierover? Wat denk ik over dit stressmoment? Wat vind ik daarvan? Is er iemand die meteen al een heel snelle reactie bij zichzelf opmerkte? Of waren de meeste reacties, vind ik hier wat van? Nou, hier denk ik eigenlijk niks over. Wie dacht het eerste? Ik zag meteen wat ik dacht. Steek even je hand op. Want als je dit heel bewust gaat doen, wordt het moeilijker dan als het je zo een keer overkomt. Maar als je dit bewust gaat doen en je oefent hierop, wordt het wel makkelijker om van die snelweg af te gaan, als je tenminste een snelweg hebt waar je niet op wil zitten. Wie van jullie dacht er, steek even je hand op, ik denk hier niks over. Of hoezo dan, ik dacht niks. Ik denk nooit, ik kan ook nog. Ja. Goed, dit is een lastige oefening, maar ik wilde hem toch met jullie doen. Omdat dit een andere manier van kijken is naar hoe je denkt. En als we kijken naar dit afgelopen jaar, iedereen heeft er een mening over. Iedereen heeft daar een gedachte over. Weet je, ik heb ook een gedachte over hoe het vaccinatiebeleid is. En daar vind ik dan wat van. Levert dat iets op? Nee. Dat is dus alleen maar heel veel weerstand geven. Volgens mij krijg ik nu een vraag over de chat. Die ga ik heel even bekijken.
Ik krijg een hele mooie vraag. Kun je een voorbeeld geven van hoe je na een negatieve gedachte van die snelweg afgaat? Supermooie vraag. Ja, daar kan ik een voorbeeld van geven. Want wat er gebeurt als jij merkt dat je op de negatieve snelweg zit, dan heb je opnieuw een keus. Dus als ik het voorbeeld mag gebruiken van mijn nichtje en mij in het bos over dat mopperen. Hè? Ik kan denk ik wel met zeggen dat mijn nichtje geen mopperaar is. Ik zelf denk ik ook niet echt. Dus ik zal niet zeggen dat ik het nooit doe. En niemand is romser dan de pauw, zullen we maar zeggen. Maar op het moment dat zij benoemde, we zitten wel meteen te mopperen. Op dat moment dat je dat voor jezelf toegeeft en erkent, dan is er iets nieuws mogelijk. Wij hadden namelijk kunnen zeggen, daar gaan we nu mee stoppen, want dat levert niks op. Wat we in tegenstelling tot dat gedaan hebben, is gezegd, we gaan toch even mopperen en dat doen we maximaal 5 minuten. Nou, ik kan je vertellen, dat heeft geen 5 minuten geduurd. Dat heeft geen 5 minuten, want dat hebben we niet nodig. Dat hadden wij op dat moment zeker niet nodig. Ik hoop dat dit een beetje antwoord op je vraag is, maar het erkennen van of het herkennen van jouw negatieve snelweg, als je die kan pakken en dan zien, hé, ik doe het weer, dan pas heb je de keuze om eraf te stappen. En de eerste keer eraf stappen is een wonder. En de tweede keer eraf stappen, dan denk je, oh, kijk eens, het is gelukt. En soms gaat het even niet lukken. En dan merk je dat je de snelweg bent afgegaan en meteen weer opgekomen. En er is dan niks anders te doen als alleen maar voelen en zien bij jezelf met die helikopter. Oh, ik doe het weer. Is dit wat ik wil? Nee, dit is niet wat ik wil. Of ja, ik wil hier gewoon even in blijven hangen of ik wil hierin blijven zitten. Ja, dat kan allemaal. Maar dat jij zeg maar soort van de controle is niet het goede woord, maar het beheer hebt over je eigen gedachten en welke kant die opgaan. Hopelijk is dit voldoende antwoord, Marjolein, voor jou. Als het niet voldoende is, vraag dan nog even door op de chat en dan kom ik er straks nog even op terug. Ja, het is wel voldoende. Oh, fijn, dank je. Heel goed. Oké, dan gaan we door naar de volgende sheet. En dat gaat over de emoties. En ik heb hier een foto bij gekozen van zo'n olifantje. Wat ik daarin zag is, hij durft niet echt en hij krijgt een duwtje. Een klein duwtje van een van zijn ouders. Van doe het maar. Nou, wat doen die emoties nou in deze tijd? Ik gaf net al een tipje van de sluier. En ik zei ook al van, hè, de emoties koppelen we los van, in dit geval eventjes, in deze lezing, van het lichaam en de gedachten. Maar eigenlijk kan je ze niet helemaal loskoppelen, want alles hangt aan elkaar. Voor jullie om te weten, de basisemoties zijn angst en alles wat daarbij hangt. Dus bang zijn, maar ook je onheimlich voelen, die vallen onder de basisemotie angst. Verdriet. En daar hoort ook een beetje teleurstelling bij. Boosheid en daarvan dan weer woede en furiositeit onder. Blijdschap, dat zijn de 4 basis. Maar wat ik erbij heb gezet, in dit geval, is schaamte en schuld. Die komen namelijk, die heb ik zoveel voorbij zien komen in de afgelopen jaar. Ik hoorde op een gegeven moment in een persconferentie zeggen, toen op het moment dat de jongeren werden aangesproken omdat er veel feestjes waren of ze kwamen te dicht bij elkaar. Van, weet je wel wat je aan het doen bent? Ga je nu ook nog naar je oma of naar je opa toe? Nou, waar dat dus enorm op inspeelt, is het gevoel van schaamte en schuld. Dat is eigenlijk een wijzende vinger. En soms kan dat heel erg helpen en soms helemaal niet. Nou is mijn ervaring een beetje dat in die periode tussen je tienerschap en je twintigerschap, dat je nog iets minder bezig bent met dat gevoel over schaamte en schuld. Uitzonderingen uiteraard daar gelaten. Dus ik weet niet wie ze precies wilden bereiken. Maar
bij emoties gaat het altijd over, en dat is hetzelfde eigenlijk als bij gedachten, en dat gevoel in je lichaam, kun je laten zijn wat er is, zonder het weg te duwen. Want als we niet meer bang mogen zijn, als we geen verdriet meer mogen voelen, zelfs als we niet meer blij mogen zijn, dan is zeg maar alle kleur uit het leven verdwenen. Emoties maken ook wat kleur. He, ze zeggen in China, de diepe dalen, in de dalen haal je de voeding. En als je de voeding niet haalt, kun je de top van de berg nooit bereiken om die te beklimmen. Nou, hier, dat vind ik bij emoties ook. Als je ze niet allemaal af en toe een keer doorloopt, in meerdere of mindere mate, dan verdwijnt de kleur en de voeding voor een nieuwe piek. Hoe doe je dat dan aan je lijf? Je gaat voelen wat het doet. En als je dat heel ingewikkeld vindt, probeer het dan, zoals ik net bij het lichaam zei, hè, bij dat voorbeeld van het huilen, probeer het eens iets tastbaarder te maken door te benoemen wat je in je lijf voelt. Dus bij huilen, hè, een brok in je keel, tranen op je wangen, snot uit je neus, snikken, het hikkende gevoel in je borstkas. Alleen al dat benoemen maakt dat er een andere beweging plaatsvindt. En als je tegen jezelf kan zeggen, ik mag dit nu voelen, dan gebeurt er iets heel anders dan als je dus in die weerstand schiet en zegt, dit mag niet. Op de behandelbank gebeurt af en toe wat, hè, als je, zeker in deze tijd, als je iemand aanraakt, zeker mensen die echt weinig zijn aangeraakt, die eenzaam zijn, dat ze gaan huilen. Gewoon omdat er een soort opluchting is dat hun lijf weer geraakt wordt. Ik denk dat de helft bijna zegt, sorry dat ik huil. En het enige wat ik dan kan zeggen is, wat goed dat je huilt. Laat maar even gebeuren. En nu komt het mooiste van emoties. Als je het lijf toestaat om te doen wat hij moet doen, duurt een emotie nooit langer dan 90 seconden. Wetenschappelijk vastgelegd. De fysiologische, dus de lijfelijke reactie van binnen, duurt 90 seconden in een emotie. Duurt die nou veel langer, dan zijn er twee dingen die aan de hand kunnen zijn. Het ene is, het is een opeenstapeling van heel veel emoties die er eerder niet uit mochten en die nu nog een weg zoeken. Of er is een gedachte of gevoel wat je emotie vasthoudt, zodat je erin blijft hangen. Die zijn allebei, vooral die laatste is niet zo handig. En als je zelf bij jezelf weet, die neiging heb ik een beetje soms, dan is het altijd handig om, als je hiermee aan de gang gaat, om iemand naast je te hebben die zegt, oké, nu mag je stoppen of nu mag je, hè, klopt dit nog dat je dit denkt of klopt het nog dat je dat voelt of is dat allemaal weg? En wat je dus zelf altijd kan doen, als iemand anders het niet voor je kan doen, is weer benoemen, maar wat voel ik nu in mijn lijf? Dan maak je het eigenlijk veel objectiever. En als je het objectiever maakt en daar oordeelloos naar kan kijken, zover wij als mens oordeelloos kunnen zijn, maar in ieder geval met een soort van compassie naar jezelf, mildheid, dan kan het laten gaan en dan zal het uiteindelijk snel stoppen. Vanwege de tijd ga ik hier geen... nog een grote, want ik had bedacht, misschien kunnen we hier nog een oefening bij doen, maar vanwege de tijd gaan we toch door. Wie weet, als we aan het einde heel weinig vragen hebben, dan zouden we het nog kunnen doen. Maar voor nu denk ik, we stappen door naar de volgende sheet en die gaat over het gedrag. En eigenlijk is het gedrag, ik heb opgeschreven het samenbrengen, maar het is eigenlijk de uiting van al die dingen die in ons gebeuren, wat we denken, wat we voelen in ons lijf en wat we voelen in emoties en hoe we daarop handelen. En hiervoor geldt eigenlijk hetzelfde. Kun je zien wat je doet? Dus als ik mijn voorbeeldje van helemaal in het begin pakte, hè, waar heb ik stress van gehad? Dat was echt dat lesgeven aan mijn zoon. En op een gegeven moment zag ik me daar staan en ik hoorde mezelf met flinke stemverheffing tegen mijn zoon zeggen, en nu gaat het gebeuren. En toen dacht ik, maar dit gaat niet meer om hem. Dit gaat om mij.
Dus ik kon objectief naar mijn gedrag op dat moment kijken. Hè, bijna als een helikopterview, maar dan niet zozeer in wat ik dacht, maar in wat ik deed. Namelijk met stemverheffing spreken tegen mijn zoon. Wat ik sneller doe als ik gestrest ben. En op dat moment dacht ik, maar nu klopt het niet meer. Nu moet ik het echt anders gaan aanpakken. Dus verschillende signalen kunnen leiden tot dat je jezelf observeert, waardoor je die nieuwe keus maakt voor ander gedrag, een ander gevoel, een andere gedachte. En in dit geval van mijn zoon was dus het gedrag van mezelf, waarvan ik dacht, dat wil ik helemaal niet. Kijk mij nou, wat ik nou doe, dat klopt niet. En toen ben ik daar actie op aan gaan ondernemen. Op dat moment kon ik er niet om lachen. Maar ik heb regelmatig acties gehad waarbij ik mezelf iets zag doen. Waarop ik uiteindelijk schaterlachend over de grond ging. Omdat ik dacht, moet je mij nou kijken? Ik ben echt heel raar. Ik weet niet of jullie dit ook wel eens mee hebben gemaakt. Dat je jezelf zeg maar iets ziet doen. En dat je dan in één keer in de lach schiet. En dat je denkt, oh nee, dat doe ik. Dat is het moment. Dat is het moment dat je openbreekt en een nieuwe keus maakt. Wie van jullie herkent dit? Dat je van je eigen gedrag denkt, oh, dit is wat ik aan het doen ben. Daar klopt echt helemaal niks van. En dat je dan gaat lachen. Steek eens even je hand op als je dat hebt. Wel eens hebt gehad. Ik zit even te kijken. Oh, ik zie weinig handjes. Oh, we mogen veel losser en milder en liever zijn naar onszelf. We moeten, af en toe moet je even goed om jezelf lachen. Serieus, het werkt. Dus het gedrag is gewoon weer een andere manier om jezelf te onderscheppen. Om bewust te zijn, om een nieuwe keus te maken. En voor de een geldt, hè, de lichamelijke ingang werkt het best. Hey, ik heb pijn of ik ben heel moe, hoe kan dat nou? Wat ben ik eigenlijk aan het doen? Oh, ik ben mijn schouders vast aan het houden. Oké, ik kan weer los. En bij de ander werkt, hè? Nu moet ik huilen om niks, lijkt het. Wat gebeurt hier nou? Oh, wacht eens. Ik heb al een tijdje dat ik me daar zorgen over maakte. En was ik nu niet van bewust. Of bij het denken. Nou denk ik die gedachte weer. Terwijl die hoeft niet waar te zijn. Nou, dit is de manier waarop je kan kijken naar, wat doe ik nou eigenlijk? En als je ziet wat je doet, kan je het dan accepteren dat je doet, want het is nu zo. En dan eventueel aanpassen en flexibel zijn en van meerdere kanten bekijken. Tot zover alweer heel veel info. Hij mag naar de volgende sheet. Vind je dit nou echt heel lastig en zeg je, hier wil ik echt iets mee, want ik loop hierin vast. Wees dan alsjeblieft zo vrij om mij te mailen of even op mijn website te kijken naar mijn mailadres. Dat vind ik geen probleem. Want dit is een van de dingen die ik doe en die deed ik in workshops. Maar ja, die mogen nu even niet. Dus nu doe ik dat af en toe een keer tijdens een fysiobehandeling of individueel. Als je hierin vastloopt, laat het me dan even weten, want dat is absoluut niet de bedoeling. Wat wij als teampje van deze kennisdelers voor deze avond hebben bedacht, als mede, is, en dat mag bij de volgende sheet, is dat er een heel mooie website is van de bibliotheek, en die heet de Kenniscloud, waarin kennis wordt gedeeld. Nou, ik heb zojuist wat kennis gedeeld over hoe kun je ontstressen. Heb je hier nou vragen over? Wil je die niet zo meteen stellen in de chat? Of komen ze later pas op? Dan kun je die via de Kenniscloud kwijt. En Hanneke of Karin zal daar dadelijk eventjes wat dieper op ingaan. Maar voor nu, zijn er vragen voor nu? Want stel ze dan via de chat. En dan komen ze of via Hanneke of via mijn computertje even hier binnenrollen. En kan ik ze mogelijk nog beantwoorden. Ondertussen neem ik even een slokje. Ik heb er zelf nog wel een aanvulling op. Tenminste,
als ik vertel wat ik zelf doe in situaties waarin ik bijvoorbeeld, zeg even verdrietig ben en ik moet huilen, of als ik iemand naast me heb die verdrietig is, dan probeer ik altijd heel erg direct naar mijn adem te gaan. Dus eigenlijk ook terug naar het moment van nu. Dus terwijl je aan het huilen bent, ga maar eens op je adem letten. Gewoon rustig blijven ademhalen. En dan zakt eigenlijk je verdriet zakt ook. En dan hou je eigenlijk als het ware veel sneller op met huilen. Ja, dat kan. Ja. En zeg je dan wel tegen jezelf dat je mag huilen? Mag wel huilen, maar ik probeer wel in het moment te zijn en daardoor wordt het minder. Ja, precies. Want die is echt, dat zijn eigenlijk dan twee dingen die heel erg van belang zijn. Namelijk, het ene is dat je echt in het moment bent, hè? En het andere is dat je jezelf wel toestaat dat je nu huilt. Want anders, als je dat niet zou doen, stel je voor, Hanneke, dat je dat niet zou doen, dan zou je eigenlijk jezelf stoppen. En dan wordt het een soort laagje wat ergens opgeslagen wordt in je lijf. Hmm. En ik weet niet wie van jullie vaak een keer bij een fysio is geweest, of een massage heeft gehad, of iets heeft gehad waar je dan was. En dan word je op die plek aangeraakt en dan komt er iets los en denk je, huh, ik wist helemaal niet dat dat daar zat. Of wat komt er nou toch los? En dan soms weet je het en soms weet je het niet. Maar dit zijn dan die stukjes die ooit opgeslagen zijn. Hè, dat die dan, stel je voor dat je dat dus niet erkent aan jezelf, dat je niet mag huilen, dat dan loskomt op een heel ander moment en in een hele andere intensiteit zelfs soms. En hierop aankoppelend, Hanneke, wat ik... Ik weet dat mijn moeder in het begin van de coronatijd, hadden wij een sterfgeval in de familie door corona. En mijn moeder die zei, wat ik het moeilijkst vond, is dat we niet met z'n allen samen afscheid konden nemen. En dat ritueel bijvoorbeeld van afscheid nemen bij een begrafenis of bij een crematie of vieren dat iemand gaat trouwen, dat ritueel van samen, waarop we eigenlijk onszelf toestaan dat we mogen huilen, hè, want dan mag het. Dat is onwijs belangrijk in deze cultuur ook, in deze Nederlandse cultuur. Dat zie je weer anders bij bijvoorbeeld, Arabieren doen dat heel anders. Hè. Die hebben daar juist hele uitbundige rituelen voor. De Chinezen doen alles meer van binnen. Maar dit zijn hele belangrijke dingen en die hebben... In deze coronatijd zijn die eigenlijk verkleind. Waardoor zo'n emoties dus veel groter kunnen worden. Herkennen jullie dit? Als je dit zo bedenkt. Van oh ja, dit, die momenten, dan is het oké. Okay, dan mag het. Terwijl op andere momenten, dan is het niet gepast. En dan mag het niet. Terwijl... waar we dus eigenlijk mee bezig mogen zijn, wat mij betreft, hè, vanuit mijn vakgebied, is... Het mag wel. Als je ontroerd bent en je hebt de traan, laat het er dan zijn. Het duurt niet lang, voor even. Als je moet huilen omdat je verdrietig bent, laat het dan maar zijn. Dan is het maar verdwenen. Niet in blijven hangen, maar gewoon even dat voelen dat dat er is en dan weer loslaten. Ik zie nog een chat binnenkomen, even kijken. Oh ja, even over het lachen. Tijdens stressmomenten kan bij iemand anders soms woede opleveren. Bedoel je dat als jij stress hebt, dat je dan gaat lachen en dat iemand anders heel boos kan maken? Is dat? Bijvoorbeeld. Ja, dat kan. Dat kan. Ja. Of andersom, dat heb je ook natuurlijk wel. Ja. Als iemand gaat lachen, dan denk ik van, het is helemaal niet om te lachen, zou ik maar zeggen. Ja. En het enige eigenlijk wat er dan gebeurt, is dat we elkaar de stressor maken. Kan je me volgen als ik dat zeg? Hè? Dat ik wel even terugpak van het begin. Dat iemand de oorzaker is van onze stress. En dat leggen we dan heel vaak buiten onszelf. Dat is de stressor. Heel vaak zijn we de stressor zelf. Maar in zo'n geval dat de een anders reageert emotioneel dan een ander...
dan leggen we de stressor dus even buiten onszelf. En dan vinden we iets ongepast. En wat er dan gebeurt is heel simpel de gedachten over het oordeel dat iets niet kan of niet mag op die manier. Of dat het ongepast is, terwijl misschien is dat wat het met jou doet. Ik weet van mezelf, ik heb wel zo'n momenten gehad dat ik ergens van schrok. En dat ik ook heel erg in de lach schoot. Maar eigenlijk was het bang van binnen. En pas veel later wordt dat dan duidelijk. Maar dat had ik op dat moment helemaal niet in de gaten, zeg maar. Is dat wat jij bedoelde, Karin? Ja hoor, dat is het wel. Ja. Want of gaat het meer over hoe ga je daar anders mee om? Nou, het is soms echt moeilijk in momenten van stress of wat dan ook. Als iemand gaat lachen of zelf. Als ik zelf ga leggen, is het inderdaad vooral zenuwen dan, hè? Ja. Dus ja. Dan denk ik, oh, het gaat mis en dan ga ik lachen. Maar andersom word ik daar boos om, hoor. Ja, precies. Dus en daar gaat het meestal over dat we daar iets van vinden. Ja. En als ik dat zou benoemen in een situatie, dan zou je eigenlijk kunnen zeggen, hé, de een reageert gewoon anders dan een ander. En als je dan dat zou trekken naar die coronatijd van afgelopen jaar. Ik heb een paar keer samengewerkt met iemand. Die vond echt, die hele corona was gewoon onzin, volgens hem. Alles was fout wat er gebeurde. En hij ging tot op het bot uitzoeken hoe het wel zat. Tot alle stofjes in de vaccinatie. En dat is gewoon een manier. En in het begin was ik daar echt geïrriteerd van. Want ik dacht, ik moet met jou samenwerken. Maar er valt niet samen te werken. Want we hebben een enorm gat in wat wij vinden dat er gebeurt in de wereld. En pas op het moment dat ik tegen mezelf kon zeggen, oh nee, wacht eens. Dit is zijn manier en dit is mijn manier en die zijn niet hetzelfde en die lijken te botsen. Toen kon ik het loslaten, want toen was het niet meer van belang. En dat is dus weer het loslaten dat het iets betekent. Ik had hem anders gemaakt dan mezelf, terwijl we zijn hetzelfde, we uiten het alleen anders. We denken er iets anders over. Susanne die heeft ook nog een opmerking. Suzanne, ik denk dat het meestal wel meevalt zolang je echt lacht om jezelf en niet om de ander. Is dat naar aanleiding van dat lachen en die andere reactie, Suzanne? Ja, dat denk ik ook. Ja. En als je dat kan laten, en je kan altijd, als je toch daar echt last van hebt, kun je misschien achteraf vragen, joh, wat gebeurde daar? Want ik had er zelf een beetje last van. Maar was het gewoon een stressreactie of, weet je, en dan gooi je het alweer open. Ja. Zijn er nog vragen? Ik hoor even niks, dus als er dus nog iets is, kan dat via die kenniscloud. Daar wordt zometeen nog iets over gezegd. Tot slot wilde ik afsluiten met, ik begon straks over die wachtstand. Hè? Dat we het gevoel hebben dat we in de wachtstand staan. En daar worden we, en dat zeg ik even heel duidelijk, we, op een of andere manier hebben we daar namelijk allemaal een beetje last van gehad, gaan we in die negatieve spiraal zitten. Nou, hoe kun je die spiraal nou doorbreken? En dat is altijd door iets nieuws aan te gaan. En iets nieuws kan heel groot zijn of heel klein. Maar wat iets nieuws doet, is dat het je blik, je gevoel openzet naar nieuwsgierigheid. En iets nieuws in mijn ogen is altijd iets waar je zelf blij van wordt. Dus als jij dat te kiezen hebt tenminste. Maar stel je voor dat in deze periode, je hebt er echt last van. Ik zit in die wachtstand en ik wil dat het voorbij is en het gebeurt maar niet. Als je daaruit wil, start met een nieuwe hobby. En wat dat is, kies iets wat bij jou past. Hè, je hebt inmiddels onwijs veel leuke apps om een nieuwe taal te leren. Die zijn gratis. Zet een YouTube-filmpje aan en ga een nieuwe dance moves leren. Dansbewegingen. Ga een nieuw creatief project aan. En kijk of je dat met anderen kan doen, zodat je daar af en toe over kan
skypen of zoomen of meeten of bellen. Al die dingen maken verschil. Je maakt een nieuwe community in jouw nieuwe interesse. En als jij weer interesse kan tonen voor iets, doorbreek je ook het patroon op andere gebieden. En eigenlijk is dat waar ik mee wilde eindigen, omdat de lezing heette Normaal. Maar eigenlijk weten we niet wat normaal is. Toen dacht ik later, moet ik dan die lezing benoemen naar normaal of iets nieuws? En toen dacht ik, nee, ik ga gewoon eindigen met, als je er doorheen zit, begin iets leuks, iets nieuws. Dankjewel allemaal voor het luisteren. Ik hoop dat jullie vanavond naar bed gaan en denken, daar kon ik wat mee. Of dat was grappig, ik zag het mezelf doen. Of zoiets. Ik hoop dat ik dat heb kunnen brengen. En dankjewel voor jullie aanwezigheid en aandacht. En dan geef ik het woord nu weer even over aan Hanneke of Karin. Ze hebben samen uitgemaakt wie het gaat vertellen over de kenniscloud. Ja, dat zou ik doen. Ik zal het even laten zien. Even kijken hoor, want dat heb ik hier ergens volgens mij. Share. Even andere. Hier heb je hem. Dit is de website van Kenniscloud. En we kunnen hier, als ik hier kijk, dan je kan er altijd naar kijken. Maar het mooie van de Kenniscloud is dat het buiten allerlei sociale media dingen valt. Dus je hoeft geen lid te zijn van Facebook, je hoeft niks te doen. Je kan er naar kijken. Alleen als je wat wil reageren, moet je daar wel even aanmelden. Dan moet je soms een paar belangstellingsdingen opgeven waar je belangstelling naar uitgaat. Nou, in dit geval zou je dan kunnen zeggen, wat hadden we hier voor trefwoorden, weet ik even niet meer precies. Maar gezondheid bijvoorbeeld, of als je van de natuur houdt of wat dan ook, moet je dat even aangeven. We hebben daar verschillende, het is een bibliotheekwebsite, dus het is landelijk ontwikkeld door de bibliotheken. En we hebben hier, ik moet even de regio's. En dan hebben we hier bovenaan, dat is mooi dat we bij de bovenaan nog staan. De regio Amersfoort en omstreken. En dan hebben we, zoals je ziet, heeft Hanneke hier al bovenaan staan. Esther Jansen over stress. Dus dan kan je hier verminderen. Kom jij heel groot in beeld, Esther? Dat kunnen we nog niet veranderen. Maar je kan hieronder reageren als je dus aangemeld hebt. En dan kan je je vraag stellen en dan kunnen we het altijd zien. Maar het geldt ook voor andere dingen. We hebben tegenlicht meetups en kennisgroepen. We hebben de Zadenbiep en Walk and Talk. Nou, schrijvers, zo hebben we van alles in regio Eemland. Dus daar kan de vraag op gesteld worden. Ook altijd via de bibliotheek te zien. Dat was wat ik wou vertellen. En dan geef ik nu het woord aan Hanneke. Ja. Ik wil in ieder geval dan dus Esther heel erg bedanken voor deze mooie lezing. Ik vond het een heel interessant verhaal. Het geeft je gewoon even een inkijkje in van, je kan ook anders tegen dingen aankijken, waardoor het voor jezelf makkelijker wordt. Vervolgens wil ik ook alle aanwezigen bedanken. Leuk dat jullie erbij waren. De volgende kennisdelers gaan we in juni plannen. Tegen die tijd gaan we ook via de website en de nieuwsbrief en de krant gaan we allemaal communiceren wat voor onderwerp dat dan zal worden. Maar mocht je het leuk vinden om dit soort dingen vaker bij te wonen, houd het even in de gaten. Nou, normaal zouden we natuurlijk in de bibliotheek dit doen en nu is het even anders. In de bibliotheek zou ik nu opstaan en zou ik even een attentie voor Esther pakken, dus dat ga ik ook even doen. Kijk eens. Oh, wat lief. Alsjeblieft. Nou, dankjewel. Kijk mensen, wat een cadeau. Wat een cadeautje.
Zo. Nou, nogmaals iedereen dan bedankt voor jullie komst hier naar deze lezing. En graag tot de volgende keer. Dag. Ik zag het even op mute en ik zie hier nog twee mensen. Waaronder mijn schoonmoeder, maar die is nu weg. Ik zou even zelf nog even midden. Oh, ik ben er echt uitgegaan. Ja. Kom anders hier even in de ruimte. Dan kan